Maar ik denk als je hier bent, Sinterklaas heeft hij allemaal snoep voor jullie. En dat heeft hij als gelap op de vuurpijl en een hele grote verrassing. Als Sinterklaas, als we hem straks weer uit gaan zwaaien, want Sinterklaas moet weer verder. Die gaat nu naar de Zevenhuizen, hè, Sinterklaas. En hij heeft nu een goede tomtompie bij zich. Als we Sinterklaas natuurlijk uit gaan zwaaien. Daarna mogen jullie allemaal blijven. Dan krijgen jullie allemaal limonade. En dat heb je allemaal gekregen van Sinterklaas. Nou, is dat niet aardig? Hè? Nou, misschien Piet, gaan we nog wat zingen voor Sinterklaas? Nog één keer? Nee, we moeten nu even zingen voor Sinterklaas, want hij moet zeggen zingen. Ja, zeg de Sinterklaas, ik hoor dat hij het komt. Ja, is Sinterklaas. Heel even zingen, jongens. Sint-Nicolaas, ik vind wel, als u volgend jaar weer komt, dan moeten ze toch maar komen oefenen om een paar goede Sinterklaasliedjes te gaan onthouden, want ze zijn het allemaal een beetje vergeten, Sinterklaas. Ik dacht al, ja, hè, een paar die kennen ze niet. Maar Sinterklaas gaat beloven dat als u volgend jaar hier in komt, dat ze al die liedjes kunnen en kennen. Nog één liedje dansen nog. Piet, nog één liedje dansen met z'n allen. En dan gaan we Sinterklaas daarna zo uitzwaaien met het liedje Dag Sinterklaasje Dag. En dan gaan we aan de limonade. Ja? Kijk dan. Alles gekregen van die want het is nu ook moment supreme, hè, want we hebben allemaal lekkere dingen staan en Sinterklaas meegenomen. De hoofdpiet straks gaat al die lekkere dingen uitdelen. En daarna krijgt u de limonade. En wat hebben we nog meer? Wie houdt u van sterk? We hebben allemaal nog sterk aan de bar. We hebben limonade, we hebben er voor nog een lekkertje op kop. Staat allemaal van u aan. En ik denk Sinterklaas. En nu natuurlijk het laatste woord. Dus misschien kan u nog iets bij hindertjes. Als u echt jaar het op 5 tekent. Wat is al? Iedereen, allemaal helemaal goed. Nou, dan moeten we ons vreugden, hè jongens. 3 uur uit. Hoera! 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 En dan even nog even. Lang zal die leven. Lang zal die leven. Lang zal die leven in de glorie. In de glorie. Ja. In de glorie. Ja. Daar zijn er al 100.000 andere kindertjes die op me zitten te wachten. Dus we gaan u even helpen om van het podium af te komen. Doe die vooral voorzichtig. Mijn Sinterklaas moet nu echt weg. En ik denk dat we allemaal uit gaan zwaaien met Dag Sinterklaasje en Dag Sinterklaas. Dag Sinterklaasje.